Dit wordt niet lucht, zei hij. Ja. Beste aanwezigen, welkom allemaal bij deze lunchlezing van Tresor, ook voor alle kijkers thuis. Vandaag wordt de lunchlezing verzorgd door Gerard Mast en het gaat over zijn onderzoek naar eendekooien. En dat heeft in 2021 geleid tot een prachtig encyclopedisch standaardwerk over de eendekooien. En Gerard Mast gaat daar zo meteen meer over vertellen. Ik wil hem graag even bij u introduceren. Gerard Mast is een onderzoeker die we hier bij Tresor heel vaak zien. Hij is vooral gespecialiseerd in natuur, eendekooien, maar ook genealogie. En dat is een hele leuke combi die dan weer terugkomt in zijn onderzoek. Hij heeft jarenlang gewerkt bij Staatsbosbeheer en later ook bij het ministerie van LNV tot 2007. En vanwege zijn verdiensten voor het onderzoek van Friesland is hij ook benoemd tot lid van de Friese Academie. Ik geef graag het woord aan Gerard Mast. Dank u wel, Marta. Ja, vandaag de boekaanbieding Eendekooien in Friesland 1450-2015. Ik heb het al even op een rijtje gezet voor u, wat de orde is van de voordracht. Ik vertel eerst eens even over mezelf, hoe ik hiertoe gekomen ben. Dan heb ik nog wat plaatjes met wat uitleg over kenmerken van eendekooien. En dan tot slot de overhandiging van 3 cadeaus aan Tresor, bestaande uit een kristal en een boekje en 2 dikke boeken. Het jaar 2021 was een bijzonder jaar voor mij. Eindelijk zijn toen mijn boeken Eendekooien in Friesland 1450-2015 verschenen. En een andere mooie mijlpaal is dat ik dat jaar precies 50 jaar lid van de Kooikersvereniging was. Helaas was 2021 geen gelukkig jaar voor deze boekaanbieding. Corona gooide roet in het eten. Een feestje rond de verschijning van mijn boeken was er niet bij. En ook later in dat jaar, toen er de nodige versoepelingen waren, bleek de toenmalige directeur van Tresor hiervoor geen gaatje in zijn agenda te kunnen vinden. Nu, in 2022, kan deze boekaanbieding hier gelukkig wel plaatsvinden. Graag vertel ik u eerst hoe ik vroeger met eendekooien in aanraking kwam. Marta Kist heeft er al iets van gezegd en het is als volgt gegaan. Na mijn opleidingen in Frederiksoord en Boskoop kwam ik in 1968 in dienst bij het Staatsbosbeheer. Daar kreeg ik eerst een interne opleiding binnen die Rijksdienst. Zo maakte ik kennis met de 3 toen bestaande dienstvakken: bosbouw, landschapsbouw en natuurbehoud. Op vele plekken in het land liep je dan maandenlange stages en zo leerde je met welke zaken Staatsbosbeheer zich in de landen bemoeide. En ik leerde al snel heel veel collega's kennen.
Per provincie had deze Rijksdienst consulenten voor elk dienstvak aangesteld. Tijdens mijn stages waren er al provinciale consulenten die mij als toekomstig districtsambtenaar wilden claimen. Het liefst wilde men mij in het district Noord-Holland-Zuid laten werken. Zelf zag ik dat werkgebied in het drukke westen van Nederland totaal niet zitten. Ondertussen had ik al rondgekeken waar er nog meer vacatures binnen Staatsbosbeheer waren. Ik koos voor een district met gecombineerde taken op het terrein van natuurbehoud, bosbouw en landschapsbouw. En ik koos met name voor mijn geboorteprovincie Friesland. Voordat ik mijn sollicitatiebrief naar het vakante district Dokkum schreef, vroeg ik een onderhoud aan bij ingenieur Jan Vlieger, HID voor het Staatsbosbeheer voor Friesland en Groningen. Die hield kantoor in Leeuwarden. HID staat voor hoofdingenieur-directeur. Het district Dokkum was immers al lang vakant. Wilde meneer Vlieger mijn sollicitatie wel steunen? Hij gaf in ons gesprek aan dat hij me wilde hebben als ik zou beloven daar voor meerdere jaren te zullen blijven. Tot nu toe waren er geen collega's geweest die het er lang volhielden. Dit district lag voor hun gevoel min of meer aan het einde van de wereld. Ik dacht daar heel anders over. Zo kwam het dat ik in 1970 districtsambtenaar in het district Dokkum werd. Mijn standplaats was Dokkum en ik mocht binnen een straal van 15 kilometer van mijn standplaats gaan wonen. Ik vestigde mij in het dorp Wierum, dat aan de rand van de Waddenzee ligt. Ik vond het geweldig dat ik daar bij het grootste natuurgebied van Nederland kon wonen. En ik ben er zelfs jarenlang watloopgids geweest. Ik had daar in die tijd bij het Staatsbosbeheer zelfs mijn districtskantoor aan huis. Mijn werkgebied was Noord-Friesland. En dat was inclusief de Waddeneilanden, Schiermonnikoog en Ameland. Zo kreeg ik de boswachterij Ameland, inclusief de daarin vervallen eendenkooi bij Nes, onder mijn beheer. En aan de wal was dat het CRM-object, de eendenkooi van Ternaat, ter grootte van 1 hectare. Beide kooien waren al jaren buiten gebruik. De kooi op Ameland bij Nes had nooit goed gevangen. Maar de kooi in Ternaat was vroeger een hele goede vangkooi geweest. Hierdoor kwam ik ineens met eendenkooien in aanraking. Tevens was ik in die beginjaren contactpersoon voor de 2 kooien van het Frieske Geer in de Anjemerkolken. In Ternaat had ik toen een toezichthouder voor die kooi. Dat was Pieter Magila. Die man kon ik als arbeidscontractant op urenbasis inzetten. Hij waakte over deze kooi en deed er onderhoudswerk. Pieter had in zijn jeugd meegemaakt dat deze kooi in bedrijf was. Hij woonde er vlakbij, in de Viskboren. Maar van kooiker-eigenaar Sikke de Vries mocht hij er nooit in. Sikke wilde voor geen goud dat zijn staleenden in de kooi verstoord zouden worden. En dat zijn kooi leeg zou vliegen. Hij weerde er echt iedereen. Ik raakte geboeid door de eendenkooien. Er was maar weinig bekend over hun ontstaan en hun geschiedenis. Wel was er in 1944 een goed boekje verschenen, getiteld Achter de Schermen. Dat boekje was geschreven door Van der Heijden en Lebret.
En dat boek gaat hoofdzakelijk over het kooikersbedrijf. Maar dan ook over heel Nederland. Maar hoe zat dat eigenlijk met die oude rechten van die kooien? Ineens liep ik tegen het feit aan dat de kooi van Ternaat in een pas in uitvoering genomen ruilverkaveling lag. Ik kreeg in de gaten dat deze afpalingsrechten door Staatsbosbeheer bij de start van de ruilverkaveling niet tijdig aangemeld waren. Dat gold trouwens ook voor de andere kooien in dit ruilverkavelingsblok. Ook die eigenaren hadden verzuimd om hun rechten tijdig te laten registreren. Dat waren de 2 kooien van het Frieske Geer in de Anjemekolken. En de 2 andere, dat waren particuliere kooien in het dorpsgebied van Engwieren. Kortom, er is een probleem en dus werk aan de winkel. Staatsbosbeheer wilde niet dat deze afpalingsrechten door de ruilverkaveling opgeheven zouden worden. Deze rechten dienden als erfdienstbaarheid ook na de afsluiting van de ruilverkaveling behouden te blijven. Want hiermee wordt immers het gewenste rustgebied om zo'n kooi gerealiseerd. De ruilverkavelingscommissie gaf aan dat als Staatsbosbeheer die rechten wilde behouden, ik dan maar met bewijzen moest komen dat die rechten echt bestonden. Die rechten hadden immers in het stemmingsrapport en op het landschapsplan van die ruilverkaveling moeten staan. En dat was niet gebeurd. Zoals bekend ging het kadaster in 1832 in werking. Bij die instantie waren deze rechten slechts deels uit een enkele notariële akte bekend. Ik moest dus oudere bronnen vinden waarin die rechten wel vermeld waren. Kortom, ik moest de archieven in. Voor het Friese was dat toen het Rijksarchief in Leeuwarden. Daar kreeg ik beet. Het octrooi voor de aanleg van de kooi internaat in 1756 was aanwezig. Die vermeldde de goedkeuring voor deze aanleg en noemde tevens de daarbij verleende afpalingsrechten. Hoera, de ruilverkavelingscommissie was nu overtuigd en zou deze oude zakelijke rechten in de ruilverkavelingsakte voor alle kooien binnen dit ruilverkavelingsblok opnieuw gaan vastleggen. Zoals gezegd kwam ik met ingang van 1970 door mijn werk geregeld bij toezichthouder Pieter Mechila, internaat. En we besloten samen lid te worden van de kooikersvereniging. Hierdoor kregen we contacten met andere kooikers en gingen we naar de jaarlijkse afdelingsvergadering van de afdeling Friesland-Groningen. Via het jaarlijkse werkplan voor de kooi-internaat maakte ik afspraken met Pieter. Hij zou de komende jaren elk jaar 1 vangpijp van het Friese type maken, zoals die er eerder ook waren geweest. Pieter bleef steeds enthousiast om de kooivang klaar te maken en wilde graag zelf gaan vangen. Hij maakte het begin ervan mee, maar werd ziek. Hij had toen helaas kanker en overleed. Inmiddels kreeg ik via Joost van der Ven, inspecteur natuurbehoud van Staatsbosbeheer in Utrecht, het voor elkaar dat we een formatieplaats kregen en we een rijkskooiker mochten aanstellen. Het Rijk had toen nog een beleid dat ze dus voor elke regio in Nederland de kooi optimaal wilden inrichten en dan landelijk kwamen er dan 5 rijkskooikers. Later is dat natuurlijk allemaal weer wegbezuinigd. Het is geen succesverhaal geworden. Maar de start internaat was prima. Tussen de vele sollicitanten zat zowaar een echte kooiker. Het was Herman ten Klooster, die het vak van zijn vader op de kooi in Bakhuizen had geleerd.
Herman was vol energie om deze betrekking in de wacht te slepen. En dat lukte. Herman had de kooi-internaat tot bloei gebracht. En er jarenlang heeft hij daar goed gevangen. Alle gevangen vogels, anders dan de wilde eend, werden geringd en weer losgelaten. Het heeft me steeds veel voldoening gegeven omdat deze kooi weer functioneerde waarvoor die ooit gemaakt was. En dat er het oude ambacht van kooiker uitgeoefend werd. De Rijksoverheid nam hier zijn verantwoordelijkheid om dit cultuurhistorische fenomeen te laten floreren. Ondertussen bleef ik geboeid in alles wat met eendenkooien te maken had. Ik leerde veel kooikers kennen en ik werd secretaris van de afdeling Friesland-Groningen. Ondertussen onderzocht en verzamelde ik alles wat ik over eendekooien kon vinden in de vele archieven. Ik kocht er privé zelfs speciale ladekasten voor en daar kwamen dan die hangmappen in te hangen en dan had ik al die gegevens die ik dan verzameld had mooi gerangschikt thuis per kooi en ook per grietenij en per gemeente. Ik had daardoor een mooi overzicht. Door mijn vele en langjarige bezoeken aan het archief in Leeuwarden ontstond er een netwerk van kennissen en onderzoekers. Als zij in oude akten iets vonden dat op een kooi zou kunnen wijzen, kreeg ik meestal die bronvermelding. Altijd heb ik die stukken zelf gelezen om er zeker van te zijn of het wel om kooien zou gaan. Om die stukken van voor 1800 goed te kunnen lezen, heb ik vroeger een cursus oud schrift gevolgd. Een van de cursisten daar was Martha Kist, die hier nu als collectievormer bij Tresor werkt. En van die cursus heb ik nog steeds veel plezier. Door een landelijke reorganisatie bij het ministerie van LNV behield Staatsbosbeheer alleen nog maar zijn beheerstaken. Voor de natuurbeleidstaken werden er nieuwe directies opgericht. Ik koos bewust voor het beleid en dus verliet ik in 1982 Staatsbosbeheer en kwam ik bij het consulentschap van de directie Natuur, Milieu en Faunabeheer te werken. Daar had ik te maken met klussen als de bescherming van de Waddenzee en was ik direct betrokken bij de invoering van de Natuurbeschermingswet in dat gebied. Door alle vergaarde kennis kon ik in mijn vrije tijd de geschiedenis van enkele kooien gaan schrijven. Zo ontstonden er in de loop van de jaren de volgende kooimonografieën. 1988 de Auke Talsma-kooi onder Halm. 1991 de Keu en de Keuplaits op Schiermonnikoog. 1995 de eendenkooi Onrust in de Westpolder. 2003 de eendenkooi van Ternaat. 2007 de eendenkooi bij de Hel te Halm. Van al deze publicaties heeft het ministerie de kosten van het drukwerk willen betalen. Op 1 september 2007 ging ik als werknemer bij de Regiodirectie Noord van het ministerie van LNV met pensioen. Ik kwam nu meer tijd beschikbaar om artikelen te schrijven en die te publiceren, terwijl daarnaast het onderzoek in de archieven ook verder ging. Heel bijzonder vind ik zelf mijn nieuwe publicaties. In 2010 over de verdwenen eendekooien van Brandgem en Waaksers. En in 2011 de levensloop van de Friese kooikor Jacob Bodes en die leefde van 1689 tot 1755. Voor die laatste publicatie zijn mijn vrouw en ik in de archieven van Brussel, Praag, Wenen en Bratislava gedoken. En we hebben zelfs de kooi van Jacob Bodes, die hij voor de keizer in Wenen bouwde,
na een lange zoektocht in Slowakije kunnen vinden. Die kooi was inmiddels een verwilderd bosje in het dal van de rivier de Morova geworden. Verder verschenen van mijn hand nog vele artikelen over Friese eendenkooien en in 2019 zelfs een artikel over eendenkooien en hutten op het Kampereiland. Helaas is er nu op het Kampereiland geen enkele kooi meer te vinden. Ik heb er de plekken van 26 verdwenen kooien kunnen beschrijven. In 2008 had ik contact gelegd met de Frieska Academie. Mijn vraag was, hoe kan ik van al mijn gegevens een goed totaaloverzicht maken? Welke programma's moet ik daarvoor gebruiken? En hoe pak ik dat aan? Helaas kon of wilde de Frieske Academie mij niet helpen. Na de nodige zoektochten ben ik zelf maar begonnen om eerst van elke kooi in Friesland zijn levensloop in het tekstprogramma Word uit te werken. Ik begon bij de oudste vermeldingen van kooien en wilde bij de jongste kooi stoppen. Ik was daar ook weer jaren mee bezig. In 2012 vond ik eindelijk de hulp die ik nodig had om al mijn gegevens in boeken te gaan behandelen. Ik had toen al 250 kooien in mijn provincie Friesland gevonden. Dat terwijl er vroeger door J.J. Kalma en S.J. van der Molen geschat werd dat het bij een aantal van 150 wel op zou houden. Professor Theo Spek, landschapshistoricus aan de Rijksuniversiteit van Groningen, had belangstelling voor mijn werk en wilde me wel van advies dienen. Met hem kon ik sparren over de onderwerpen die ik wilde behandelen. Zo ontstond er een raamwerk om alle aspecten over kooien in hoofdstukken te rangschikken. Ondertussen werkte ik stug door aan de kooibiografieën. Ik begon de hoofdstukken te vullen met mijn gegevens uit die biografieën en in 2015 was ik voor mijn gevoel ongeveer klaar met mijn onderzoek. Oscar Borsen, een medewerker van Spek, hielp me met het maken van de verspreidingskaarten. En zelf maakte ik alle staafdiagrammen, grafieken, tabellen voor mijn boeken. In 2015, ik was in 2015 door mijn onderzoekingen van 250 kooien inmiddels op circa 400 kooien uitgekomen. Dat aantal is bijna niet te geloven. Waar tref je zoveel kooien in één provincie aan? Ondertussen begon mijn zoektocht naar de goede aanpak voor het uitbrengen van die boeken. Voor mij was duidelijk dat het een vertrouwde uitgever, dicht bij huis, moest worden. Ik wilde er tevens zeker van zijn dat het ook mooie boeken zouden worden. Met Spek had ik eind 2016 de eerste gesprekken hierover met uitgeverij Bornmeer, nu Noordboek, te Gorredijk. Duidelijk werd dat er veel geld op het kleed moest komen om deze boeken te laten verschijnen. De besturen van de kooikersvereniging en de Eendenkooi-stichting zagen het zitten om het risico van deze uitgave op zich te nemen. Ook wilden deze twee partijen zelf de fondsenwerving gaan doen. Zo zijn zij de uitgevers van mijn boeken geworden. De basis hiervoor werd een contract, ondertekend door de 3 betrokken partijen, de uitgevers, de auteur en de producent Bornmeer. Het is een lange weg geweest om dit project goed af te ronden. Ik moest een Jobs geduld hebben, omdat ik vaak van derden afhankelijk was.
Ondanks alles ben ik iedereen dankbaar die geholpen heeft om dit project te laten slagen. Met name de vormgever, Robert Seton, heeft er echt hele mooie boeken van gemaakt. Al mijn kooigegevens zijn nu door iedereen te raadplegen. Dit standaardwerk is een belangrijke bijdrage aan de geschiedenis van de eendekooien in Nederland en helemaal voor Friesland. Na 2015 doken er nog enkele tientallen kooien uit de Friese archieven op. De teller voor Friesland staat nu op 434 kooien. Kort geleden kwamen daar nog 3 bij. Maar toen waren de boeken al gedrukt, dus die misten de boot. Dat is de geschiedenis hoe het gelopen is met de kooien. En dan heb ik voor u nog wat plaatjes over typisch Friese kooitypen en dat soort dingen. Nou, eens even zien of die aan is. Ja. Dit hebben we gehad. Nou, dan begin ik eerst even met een plaatje van waar liggen, hoeveel kooien zijn er nu nog in Friesland? Dit zijn er nu nog 27. En die liggen helemaal verspreid over de provincie. En als je dit zo ziet, dan denk je nou, er zit weinig samenhang in. Je ziet alleen wat concentraties daar op de eilanden. En je ziet hier bij Leeuwarden, zie je op het grensgebied van klei en veen, in het stukje van het lage midden van Friesland, daar zie je nog wat kooien liggen. En de andere hier, dit is halm. Die liggen in de Halmermiede, ook in een nat gebied. Die bij Ternaat, dat is deze. En dit zijn de 2 kooien van Frieske Geer en de Anjemerkolken. En dit zijn de 2 kooien van bij Engwieren. Die kooien die hier zo aan de kust liggen, zo langs de kant, en net als de kooien hier bij Peaan, dat zijn echte, en op de eilanden, dat zijn echte zeekooien. En die kooien die hier liggen, dat noemt men landkooien. Die kooien aan de kust, die vangen eerder dan de kooien meer het binnenland in. Want de trek van de eenden, daar moeten ze het van hebben natuurlijk, die heb je het eerst langs de kust. Dus die vangen eerder en die vangen ook vaak meer soorten. Hier in het binnenland is het meer de vangerij gericht op wilde eend en smint. Nou, dan heb je hier helemaal in het zuiden van de provincie de Haskerhorne. We hebben hier bij Sint-Nicolasgaard, daar ligt de jongste kooi van Friesland. En hier ligt de kooi bij Nijenholtwolde. En dit is de kooi van Bakhuizen, waar Herman de Klooster opgegroeid is. Nou, en als je dan deze kooien ziet, en voordat ik met het onderzoek begon, wist ik dat natuurlijk nog niet. Maar er is nou wel uitgekomen dat de oudste kooien, die er nu nog steeds zijn, die zijn al meer dan 400 jaar oud. Het is haast niet te begrijpen dat zo'n manier van, ouderwetse manier van vogels vangen, zo lang kan blijven bestaan. En de jongste kooi, deze hier bij Tjeukenmeer, die is goed 100 jaar oud. En die is ook nog in bedrijf. Dus zo zitten er enorm verschillen in leeftijd. Nou ja, wat is een eendenkooi? Een loofbos van 1 of 2 hectare met daarin een kooiplas en vangpijpen. En het is natuurlijk een eeuwenoud jachtmiddel om eenden mee te vangen. Landschappelijk zijn die bosjes, omdat ze vaak ook zo oud zijn en omdat ze ook verder in een kaal gebied liggen, landschappelijk en natuurwetenschappelijk, maar cultuurhistorisch ook van groot belang. We zien hier de kooi van Ternaat. En op de achtergrond hier heb je de Deltadijk. Dit is de Ternaaterpolder en dit is de oude zeewering van het oude land. Nou, dit is het bordje van Sikke de Vries.
zoals die bij de ingang van de kooi te vinden was. Nou, duidelijk genoeg. Niemand is welkom. Verder mag je niet. Ja, en dan heb je vaak ook nog bij enkele kooien nog wel dat er borden staan over voetangels en klemmen. Van blijf uit de buurt, het is hier gevaarlijk. Niemand is welkom. En dit is dan zo'n klem, zo'n berenstap, als je daarin stapt. En dan, hij slaat dicht, dan ben je wel de sigaar. Toen ik internaat kwam in 1970 voor het eerst, toen lag daar in dat schuurtje nog zo'n onderkant van die berenstap. Dus die had er ooit ook gelegen en waar had men mee gewerkt. Dit is een plaatje over de toegang naar de kooi. Meestal is een kooi omgeven door een sloot, dus dat je er niet zo gemakkelijk in komt. Deze foto hebben we gemaakt op Veur, dat is in die Noord-Friese eilanden, daar helemaal in de Noordelijke Waddenzee. En die kooiker had dus iets bedacht van ik heb planken. En die planken hebben een scharnier. Kijk, hier zit een scharnier, dus hij kan die plank rechtop zetten. En dan staan die punten van die plank, die staan mooi omhoog. En dan zet hij dat met een slot vast. Dus niemand kwam erin. Je moest de sleutel hebben van het slot, want anders kon je niet naar binnen. Nou, we hebben het al een paar keer over afpalingsrechten gehad. Dit is zo'n bord, daar moet dan wettelijk op staan van wie die ene kooi is. In dit geval is die dan van Otinga en de Boer. En hier staat dan ook op hoe groot dat afpalingsrecht is. 1200 meter gerekend uit het midden van de kooi. Nou, en daar heeft iedereen zich maar aan te houden. Binnen die cirkel mag je niet schieten, dus je mag geen dingen doen die de eenden kunnen verstoren. Vroeger, bijvoorbeeld begin 1600, toen had men die afpalingsrechten al. Dus elke kooi die er was, had automatisch toen die afpalingsrechten. En die afpalingsrechten waren toen ook groter dan dat ze nu nog zijn. Die strekten zich uit tot meer dan 2 kilometer. Later is door politieke lobby van de landbouw natuurlijk, die hadden daar hinder van zo'n groot afpalingsrecht. Dat vonden ze maar vervelend. En toen is rond 1850 kwam de provincie op het idee, nou dan maken we er maar 1000 van. 1000 meter. Dat vonden die kooikers natuurlijk niet leuk. Die hebben toen geprotesteerd en in de politiek is toen besloten dat voor Friesland, waar die oude rechten dan van kracht waren, dat het was 1500 de laatste jaren en er ook geen 1000 zou worden, maar 1200. Dus een soort compromis. Het bijzondere is voor Friesland, dat is op Terschelling, daar heb je ook veel kooien. Maar daar hebben ze nooit afpalingsrechten bij gehad. Terschelling viel vroeger onder Noord-Holland. En die kooien zijn daar wel met vergunningen gemaakt. Maar een afpalingsrecht was er niet bij. Zo heeft eigenlijk elke kooi zijn eigen verhaal. Nou, hier zien we het principe, de sloot om een kooi, het kooibos eromheen. De kooiplas, de vangpijpen, dat kunnen er 4 zijn. Dat is meestal een doorsneekooi, maar dat kunnen er ook wel meer zijn. Terug. Hier rond de plas, daar heb je zitwallen, dat is dat lichtgele. Dus eenden zitten graag in de kooi, overdag, mooi in het zonnetje op een kant. 'S'nachts zijn de echte wilde eenden, dus de wilde stal, die is het veld in om eten te zoeken. En 's'nachts blijven alleen de lokeenden, de tamme eenden in de kooi. Nou, als een kooiker
verschijnt, dan heeft hij hier zo zo'n looproute rond de kooi. En dan kan hij bij elke pijp even kijken. Hoe is het? En hij voert dus in die pijpen. En als hij dan voert, dat horen die eenden, hè, zijn lokeenden, die hebben dat direct in de gaten. En die zwemmen dan naar binnen. En als er dan wilde eenden in die kooi zijn overdag, die meegekomen zijn met die wilde stal, dan denken ze, hé, daar is wat te halen. En dan zwemmen ze erachteraan. En dan ineens springt die kooiker, als die eenden hier in die pijp zijn, die springt die kooiker hier tevoorschijn. Dan schrikken die eenden en vliegen naar het achteren. En komen dan in het vanghokje. Wat je ook hebt bij veel kooien is een kauwe, oftewel een makhok. Hier werden wilde eenden die gevangen werden daarin tam gemaakt. En die werden dan een tijd gebruikt als lokeend. Totdat ze weer voldoende verwilderd waren en dan konden ze weer wegvliegen. Maar een kooiker heeft altijd behoefte aan een flinke stal met eenden. Want dat trekt meer eenden aan en dat is zijn manier om nog meer eenden te kunnen vangen. Nou, hier hebben we een plaatje uit het boek van Achter de Schermen. De kooiker die loopt dus langs die vangpijp en die kan door kijkgaatjes naar binnen kijken. Wat zwemt er in die vangpijp? En hij heeft bij zich een rokende turf. En in het Fries heet dat een rikskworre. Want het verhaal gaat altijd dat die eenden kunnen ruiken als daar iemand loopt. Dus je moet eigenlijk iets hebben in je hand dat nog meer stinkt dan jezelf. Dus en dan verraad je jezelf ook niet. Wat heeft hij hier? Hij heeft zijn pet met de klep naar achteren, want dan kan hij beter door dat riet kijken van de rietscherm. En hij heeft hier om zijn schouder dus een zak met voer. Ja. En daar gooit hij dus het voer mee over dat rietscherm in die pijp. Dus zo lokt hij de eenden naar binnen. Nou, eens even kijken. Ja. Dan zijn er kooikers die graag gebruik maken van een kooihond. Dus, en inmiddels is daar ook een erkend ras van ontstaan. Maar er zijn ook kooikers die houden er niet van om met een kooihond te werken. Op Terschelling hebben ze bijvoorbeeld nog nooit met een kooihond gewerkt. Maar aan de Friese Wal wel. Er waren diverse kooikers die erg bekend waren met de dressuur van die honden. Want die honden moeten namelijk een bepaald loopje doen over die zitwallen. Want die rustende eenden op die zitwallen, die moeten eigenlijk de plas in gaan, want die moeten zwemmen. En als dan die kooiker gevoerd heeft en die hond die verdwijnt weer, dan denken die eenden, hé, waar is die hond gebleven? En die zwemmen achter die hond aan. Maar die hond is inmiddels naar die kooiker toe. En ze zwemmen zo die pijp in. En zo is het systeem. Zo moet je vangen. Het mooie is natuurlijk met eendenkooi, er komt geen schot bij wat er gelost. Het is gebeurt allemaal heel stil. Dus het is een mooie manier om wilde vogels te vangen op zo'n natuurlijke manier. Ja, we hebben zo pas die kaart gezien van die 27 kooien. En dan denk je, ja, hier is een kooi en daar is een kooi. Zit er ook verband in? Nou, inmiddels door mijn onderzoek heb ik natuurlijk een kaart kunnen maken zoals deze. Maar ik heb meer kaarten gemaakt voor elke periode. Dit gaat over de eerste vermeldingen van eendenkooien van 1600 tot 1650. En dan zie je dat, hoe is het mogelijk dat er zoveel kooien toen al in Friesland waren. He, dat zou je eigenlijk van tevoren nooit kunnen bedenken. En zo heb ik dus voor elke periode dat gedaan. En dan ontstaat er toch een heel mooi beeld van hoe zich dat heeft ontwikkeld.
waar we naast de gewone archieven hebben we natuurlijk ook steun aan oude kaarten. Daar kan wel eens een kooi op staan. Nou, de eerste provinciaal dekkende kaarten, dat zijn de kaarten van Christianus Schotanus uit 1664. En daar staan in totaal 8 kooien op. Dus dat geeft al aan dat het zo her en der als een kooi erin getekend is. Maar we zagen net uit het overzicht van 1650 dat er toen al talloze kooien waren. Maar goed, dat was toen de manier. En ik heb deze er even uitgepikt omdat dat een hele mooie grote kooi is. Hij heet dan ook grote vogelkooi en zo vind je hem ook wel in de archieven. En deze ligt lag, hij is er niet meer, maar deze ligt hier aan de Zwarte Weg. Dat is de weg van Leeuwarden naar Rieptjerk. En dan net hier, dit is de Elfstedenroute, het oud deel. En hier is de Bonkeveert. Nou, daar op het hoekje, daar lag die mooie grote kooi. Later, na 1664, kwamen de kaarten. En die dekken ook weer alle grietenijen in de provincie. Die kaarten van Bernardus Schotanus. En die heeft hij gemaakt in opdracht van het provinciaal bestuur. En in dat contract van de provincie met Bernardus Schotanus, daar staat uitvoerig in wat hij allemaal op die kaarten moest vermelden. In Holland waren eerder mooie kaarten gemaakt van Holland. En de provincie dacht hier van, ja, wij moeten dat ook gaan doen. Wij hebben hier ook veel waarmee we kunnen showen en hoe we Friesland op een kaart kunnen zetten. Nou, een van de opdrachten was natuurlijk in dat lijstje, in dat contract van alle vaarten moeten erop. Want dat was toen natuurlijk nog belangrijker dan wegen. Maar ook de wegen en de bebouwing en de boerderijen en de status. Maar ook moesten op deze kaarten de eendekooien verschijnen. Dat staat in zijn opdracht. Dan heeft hij daar niet overal consequent gedaan. Maar ik heb hier nou een stukje van de Anje McColken. En als je nou goed kijkt op deze kaart kun je er 2 kooien op vinden. De ene ligt hier bij Teert. Dat valt onder Anje. En de andere ligt hier helemaal. Dat ligt hier tegen de Zeedijk aan. Want dit is de Lauwerszee. En dat is in Engwieren. Die 2 kooien waren er in 1690. Als je nou zegt, ik had het zo pas al een paar keer over de kooien van het Frieske Geer. Die liggen in de Anjemerkolken, maar die staan hier niet op. En dat is ook logisch, want die kooien zijn jonger dan deze kaart. Die moesten nog verschijnen. Dit zijn fantastische kaarten uit Hisgis. Dat is in feite de kadastrale ondergrond. Ik heb deze er weer uitgehaald, of een stukje eruit geknipt. Hier zie je dus weer de zeedijk van de Lauwerszee. Dit is hier een stukje kwelder. En dan heb je hier die oude kooi die ik zo pas liet zien. Tegen de zeedijk aan. Dit is de woning van de kooiker. En deze kooi en die woning, dat is heel lang in de handen van de adel geweest. En dat was ook heel lang verdeeld bezit. Dus je kon voor een 4e part eigenaar zijn van die kooi. En voor die andere part waren er weer andere eigenaren. Deze kooi, dit is de kooi van Jacob Boters. Dat is die man die later bij Wenen zit. En daar een kooi moest maken. Nou, het bijzondere aan deze 2 kooien is, ze lijken erg veel op elkaar. Deze is een beetje groter dan die. Maar ook, ze hebben 6 vangpijpen. Steeds 2 bij 2. Nou, Jacob Boters, die zat eerst op die kooi bij Teert, die ik zo pas liet zien. En die had het daar niet meer naar zijn zin. En die dacht, ik begin voor mezelf.
Maar hij had natuurlijk geen grond. En hij had ook geen land. Dus toen heeft hij iemand gezocht. En dat was meneer Botma uit Morra. En daar kon hij land van huren. En daar werd een contract op gesteld. En dat staat hier in feite hoe het geregeld was. Hij huurde een complex gronden van die Botma. Hij mag daar een kooi op maken. Dat heeft hij ook gedaan. Hij mag daar een huis op richten. Heeft hij ook gedaan. En wat hij moest betalen, er was een eeuwige jaarlijkse rente van 53 goudgulden en 30 war vogels. En dat was zijn huur, zijn pacht. Zou hij nou in moeilijkheden komen dat hij de pacht niet kon opbrengen, dan had hij 3 jaar de tijd. Dan kon hij het nog repareren. Maar betaalde hij bijvoorbeeld in 4 jaar geen pacht, dan verviel het contract en dan had Botma een mooie kooi en die had ook een mooi huis. Die had het dan weer naar zich toegetrokken. Typisch Fries is deze benaming, zoveel war vogels. In Friesland heb je ook nog wel meer woorden daarvoor, soms ook het begrip waar of gewar of gewaar. En dat zijn ook woorden die ook elders in Nederland wel voorkomen. Nou, en 1 war vogels, dat is, een war staat gelijk aan 1 wilde eend. Maar omdat het om het vlees ging, zijn de kleine eendjes natuurlijk ook van belang. Maar als je nou een sminte vangt, die zijn dus kleiner dan een wilde eend. En dan zijn 2 sminten, is ook 1 war. En een pijlstaart is 4/6 war. En zo werd, dus als er geleverd werd bij de polier, rekende men niet af in welke soort eend het was, maar in de hoeveelheid vlees in feite die men leverde. En daar stond een bepaald bedrag voor. Nou, hoe is dat verklaard? Even kijken. Deze kooi is op het ogenblik van Teun Talsma. En deze kooi is 2 jaar geleden helemaal weer opgeknapt met geld van het Waddenfonds. Want het is een project geweest van de conctie van de eendenkooi. En daar heeft het Waddenfonds geld in gestoken om een aantal kooien langs de Waddenzee op te knappen. Deze kooi had ook een tijd stilgelegen, maar die is nu weer in bedrijf. Dit is de kooi die ernaast ligt, die oude kooi die daar vlak bij de zeedijk ligt. Dit is die oude zeedijk van het Lauwerszee. Inmiddels door het Lauwersmeer hebben we hier de Ezumakeeg. En daarachter zie je nog water. Dus de hele omgeving is totaal veranderd. Maar je kijkt hier eigenlijk even zo in zo'n kooi. En dan zie je gewoon de plas met de bomen eromheen. Lekker beschut. Mooi plekje om te zijn. Nou, welke eenden werden er nou vooral gevangen in de eendenkooien? Op het ogenblik is het zo dat de wetgeving het alleen maar toestaat dat je nog wilde eenden mag vangen. Dus deze soort, de wilde eend. En die mag je nog doden en verkopen. En alle andere soorten zijn inmiddels allemaal zwaar beschermd. En die mag je niet, die mag je wel vangen, maar die moet je ook weer loslaten. Nou, welke eenden zijn dat dan? Dat zijn dan de talingen. Hier zijn de sminten. Dit zijn de slopeenden. En dit zijn de pijlstaarten. Nou, die is dus 2 sminten, 1 war. Bij talingen is het 3 talingen, is ook 1 war. En bij slobben is het 2 slobben, is ook 1 war. Dat is ongeveer de verhouding. Hier kun je, op deze grafiek kun je, of staafdiagram kun je mooi zien dat de eendenpopulatie ook aan veranderingen onderhevig is.
Dit gaat hier om die Talma-kooi bij Engwieren. En dit is dus nog in de ouderwetse situatie van voor de oorlog. En dat de Lauwerszee nog helemaal intact was. Even om het goed te lezen. Blauw zijn de wilde eenden. Dus, en dit zijn de jaren waarin er gevangen wordt. Nou is deze getallen komen van het ITBON. Het ITBON verzamelde destijds al die vangstgegevens om aan te kunnen tonen welke invloed de eendenkooien hadden op de wilde populaties van eenden. En die spreekt hier dan ook over, dus alle andere soorten die geen wilde eend zijn, dat noemt men halven. Dus hier zijn die halven, dat is helemaal geen Fries begrip, maar in elk geval, zo noemen ze dat. Maar je kunt dus die wilde eenden en die halven, die kun je omrekenen naar warren. Dus dat heb ik hier gedaan. Dus zoveel wilde eenden, zoveel halven, en dat geeft dan omgerekend zoveel war. En dan moet je eens kijken hoe goed zo'n kooi ving. Die ving dus meer dan 3000 eenden. Of war, moet ik zeggen, want het zijn natuurlijk meer eenden. Je hebt er uitschieters bij, maar je hebt ook hele slechte jaren. Dus je weet het nooit van tevoren. Je bent altijd afhankelijk van hoe is het met die wilde populatie. En wat je ook nog kunt zien hier, dat je een hele verschuiving krijgt in de eenden die gevangen worden. Hier zijn de wilde eenden in de minderheid. En dan zijn er dus die zogenaamde halven, die zijn in de meerderheid. Maar hier zijn die halven helemaal vertrokken. En dan hou je alleen nog maar de wilde over. Nou ja, dat is natuurlijk voor biologen om dit allemaal te kunnen verklaren hoe dat zit. Maar in elk geval, ik vond het wel heel opvallend dat het zo'n verschil maakt. Dan komen we bij twee plaatjes van de kooien in de Anjemerkolken, die van het Frieske Geer. Deze kooi is dus aangelegd door dominee Krans in 1714. En hoeveel grond hoorde daar nou bij? Dit is dus binnen deze rode lijn. Dat is het blok grond wat bij dit boerderijtje hoort. En dat is de kooi. Tegenwoordig noemt men die kooi en die andere ook daar de Van Asperen kooien, omdat Van Asperen was een vogelkoopman. En die woonde hier in Leeuwarden. En die Van Asperen heeft jarenlang in de familie, minstens 3 generaties, die kooien in beheer gehad. En die verpachtte hij dan. En dan was hij als vogelkoopman, als poelier, was hij altijd zeker van het product. Dus dat had hij wel goed geregeld. Dit is de eigendomssituatie van die andere kooi van Asperen. Hier hadden ze dus niet een echt complex, maar een paar stukken land en die kooi erbij. Nou ja, en dan kun je ook zien, binnen die hoeveelheid grond die bij zo'n boerderijtje hoorde, was die kooi natuurlijk vreselijk belangrijk. Daar moesten ze veel mee verdienen. Inmiddels is die kooiplaats er niet meer, maar die kooi is er dus nog steeds wel. Nou, we hadden het al over de natuurwetenschappelijke waarde van die kooi. Die oude kooibosjes zijn vaak rijk aan bijzondere insecten of planten en schimmels. En zoals ook deze, de dodemansvingers, die zagen we daar een keer staan toen we daar waren. Die vind je verder nergens. Nou, en dan komen we bij de verschillen in de kooien. Hier heb je dus kooien, een kooi met Friese vangpijpen. Die kenmerkt zich door, dit is een scherm en hier loopt een scherm. Dus lange doorlopende schermen. En dan hebben we platte liggers hier overheen en die dragen dan het net boven de vangpijp. Aan de overkant van de vijver zie je hier de ingang van de volgende pijp. Dus die eenden die hier rondzwemmen, die zien gewoon een rietschutting daar staan, maar die zien verder geen mensen lopen. Dus het is allemaal mooi gecamoufleerd.
Dit is het einde van zo'n vangpijp. Dus als die eenden opgejaagd worden door die kooiker die dan voor in die vangpijp ineens verschijnt, dan vliegen ze dus naar achteren, hier naartoe, naar het net. En dit net, dan denken ze, hé, daar kunnen we eruit. Maar dat is dus niet zo. Dit net noemt men dan de spiegel. Daar vliegen ze dan tegenaan, vallen op de grond, lopen over de grond, komen zo in het vanghokje terecht. En dan kan de kooiker natuurlijk hier dit schuifje open doen en kan ze zo pakken. In Piaam hebben we, en ook in Bakhuizen, hebben we kooien van een ander type. Daar hebben ze slechts aan één kant een doorlopende schutting. En dan heb je aan deze kant korte, schuinstaande schermpjes. Nou, zo zie je ze ook in de kop van Overijssel. Dus dat is het tweede type. Hier heeft de vorige eigenaar nogal in geïnvesteerd. Je ziet hier dat net is ook heel anders en die pijpen zijn breed. En dat vanghok is nogal luxe uitgevoerd. Dat was de heer Westra, die kon het wel doen, die had ook geld genoeg. En als je nou hier door die spiegel kijkt, zie je hier die schuinstaande schermpjes ook nog staan. Dan de Terschellinger type. Dat is het derde type wat je in deze provincie kunt vinden. Die vangpijpen zijn veel platter. Daar loopt ook de kooiker niet in de pijp. Dat kan gewoon niet. Die hoogte is er ook niet. Die loopt gewoon langs de pijp. En we hebben hier dus ook geen rietschutting aan de kant. Hier aan deze kant, dat is gewoon een grondwal. En daar rusten die leggers in. En aan deze kant, waar die meneer staat, daar heb je ook van die korte, schuinstaande schermpjes. Nou, en een kenmerk ook voor die Terschellinger vangpijpen is dat daar geen spiegel is. Zoals we bij die andere vangpijpen zagen. Dit loopt gewoon heel langzaam naar beneden, nog plat bij de grond. Dus die eenden die vliegen en draven en hollen, uiteindelijk komen ze ook in het vanghokje terecht. Het bijzondere aan de Friese vangpijpen is dat die alleen maar in Friesland voorkomen en ook in Groningen. Maar verder nergens in heel Nederland niet. Nou, als je dan in de archieven zit, dan kom je dus allerhande namen tegen in de stukken. Nou, dit zijn allemaal namen die op kooien slaan. Kooi, vogelkooi, vogelvang, eindekooi, hurde, huurde, horde. Nou, dat zijn allemaal benamingen. Hussen, glub, huurse en hutten. Nou, die hutten, dat is typisch iets voor Overijssel. En we hebben maar één plek in Friesland, dat is in Bakhuizen, waar die oude ten klooster zijn pijpen ook hutten noemde. Maar dat is geen Friese naam. Nog een andere naam voor een kooi, en dat is het begrip horse. Daar zijn er niet veel van, maar zo hier en daar vind je nog eens iets. En het mooie is dat op deze kaart van Schotanus, net van voor 1700, dat hier bij Delfstrahuizen 2 horsen getekend zijn. Dus dat is weer een hele andere manier van zo'n kooi markeren dan dat hij eerder deed op die andere kaart in Oost-Dongeredeel. En dan zag je echt een soort plasje met pijpjes. Hier zie je alleen maar een rondje. Je moet eigenlijk altijd wel goed opletten wat hij tekent, want hij is niet consequent in die symbolen. Nou, het is al even genoemd, de naam Husse voor een kooi. De benaming Husse is een Saksische benaming. Die komt uit het Saksische taalgebied, dus uit Drenthe. En in de stellingwerven hebben ze het niet over kooien, maar daar hadden ze het vroeger alleen maar over hussen. En hoeveel hussen waren er nou? Dan moet je eens kijken, zo'n hele concentratie
Even kijken. Dit zijn allemaal hussen. Ongekend. Maar die vind je dus ook niet op andere plekken in Nederland. Er is op het ogenblik nog maar 1 husse over in Friesland. En dat is deze kooi. Dit is het plasje. Dit zijn de 2 vangpijpen. Dus er was een kooitje met 2 vangpijpen. Maar je kunt ook kooien hebben met 1 vangpijp. Nou ja, er is van alles mogelijk. Deze bestaat nog steeds als relict. Die is misschien ook al 200 jaar buiten gebruik. Maar het mooie is dat die er nog is. En hoe kwam ik die nou op het spoor? Dat kwam door die AHN-kaart. Dat zijn de hoogtekaarten. En daar kun je dus in filteren. Dus als je daar in het veld bent, dan is dit een bosje. En als je daar dan rondloopt, ja, dan zie je wel wat hoogteverschil, maar niet echt. Je weet eigenlijk niet goed wat je ziet. En op die kaart ook niet. Maar je kunt dus een filter uitzetten dat die bomen die hier staan, dat je die wegklikt. En dan hou je alleen maar de kale ondergrond over. Dus dit is een sloot, dit is ook water. En hoe hoger en bruiner, hoe hoger het terrein. Er zijn een stuk of 5 van die situaties in deze provincie waar je dus dat soort hoogtekaarten hebt, waar je nog structuren van oude kooien in terug kunt vinden. Nou, die eenden werden verhandeld, die gingen naar de vogelkopers. Vogelkopers woonden vooral in de stad Leeuwarden, vooral op diverse plekken in het centrum. Maar vroeger ook vooral hier langs het Vliet. En het Vliet is natuurlijk de buurt waar veel bedrijvigheid is, maar waar ook veel transport is. En daar wonen ook beurtschippers. Veel eenden werden verkocht naar Amsterdam. Dus als de eenden dan geleverd werden aan de vogelkopers in Leeuwarden, gingen ze meestal per beurtschip richting Amsterdam. Er zijn ook wel beurtschippers in Workum geweest die de eenden naar Amsterdam brachten. En ook vanuit Harlingen werden wel eenden verkocht, zelfs tot in Engeland. Nou, cultuurhistorisch, wat doet men met die eendenkooien? Tegenwoordig heeft elk dorp een wapen, een dorpswapen en een vlag. Nou, bij Enkwierum hebben ze bedacht van... wat is kenmerkend voor ons dorp? Nou, dat zijn die eendenkooien. Dus we zetten er een eend in. Wat is dit? Dit zijn die kapers. Dat is de sluis van Dokkum en Nieuwerzijlen. En die hebben ze ook weer in het wapen gezet. Het dorpsvlag gezet. En dit groene dingetje, dat is dus de zeewering, de dijk. Waar die kooien bij liggen. Nou, tot slot, hier zien we alle kooien die er ooit geweest zijn en die er nog zijn. Die zijn allemaal op 1 kaart. En ik heb het al genoemd, 434. Het is het hoogste aantal wat we in een provincie kunnen vinden. De andere provincies komen hier niet aan toe. En als je dus landelijk alle kooien optelt van wat er bekend is vanuit het verleden, dan is de kennis op dit moment dat we ongeveer op 1500 eendenkooien uitkomen. Dus van die 1500 zijn er al 400 voor rekening van deze provincie. Nou, dat heeft het allemaal opgeleverd. En vastgelegd in de boeken. En dat is het dan. En dan heb ik nog wat cadeautjes voor Martha Kist. En dan begin ik met... Zijn er vragen aan Gerard Mast? Ja, doe maar meneer. Ja.
Ja. Ja. Ja. Ja. Ja. Ja. Rond 1850 werd de bevoegdheid voor het bepalen van die afpalingscirkels werd overgedragen van het Rijk naar de provincie. En er zijn ook dus provincies die niet verder wilden gaan met die afpalingscirkels dan goed 700 meter. Nou, in Friesland waren die cirkels vroeger ook al groter. En ik heb uitgelegd dat daar ook een discussie over was, maar toen heeft men een compromis gesloten op 1200 meter. Maar je hebt ook kooien die aangelegd zijn met goedkeuring van de staat. En waar te veel eigendommen toen omheen lagen van derden, waar ze helemaal geen afpalingsrecht hebben gekregen. Dus er zit een hele diversiteit in. Ja. Helaas hebben we geen loopmicrofoon in deze zaal. Dus als er een vraag is, dan kan ik hem even herhalen en dan kan Gerard daar een antwoord op geven. De vraag van zo net, of opmerking, die ging dus over afpalingsrechten en de frictie die dat oplevert met de omliggende grondeigenaren die ook hun recht willen uitoefenen om die grond te gebruiken. Zijn er nog meer vragen? Ik heb vroeger gewerkt bij het kadaster altijd en wij hadden een verschrikkelijke dikke aan de ene kooi bij de Schelling. Er zaten meer ene kooi en dat stond dan voor een gedeelte op naam van iemand, zeg maar. Die had zoveel in die kooi. Zoveelste deel. Zoveel aandeel. En die man die ging overleden en ik kwam op een gegeven moment was dat, ik heb er toen 2536 stuk aandeel in de kooi. En dat klopte ook niet. En als je nou iemand had die helemaal niks te doen had, die moest die aandeel uit dat er op één kwam. Maar mijn vraag is even, waarom is dat bij de Schelling wel zo en Friesland en op die andere kooi hadden we er nooit geen problemen mee? Is dat in Noord-Holland de gewoonte dat dat... Nou, dat heeft vooral ook te maken van hoe men daar onderling op de Schelling mee omging met zo'n kooi. Want daar werden de kooien, die door vererving allemaal versplinterd waren, maar als je zelf zo'n splinter had, dan mocht je meedingen om kooiker te zijn in een bepaald seizoen. Dus dan werd dat onderling geregeld. En daarom hielden ze ook vast aan die kleine aandeeltjes, want ja, ik heb ook recht in die kooi, dus ik wil ook meedoen om kooiker te zijn. En als je niet veel verdient, en vroeger was het natuurlijk allemaal niet zo florissant op die eilanden, was elke eend was welkom. Ja. Zijn er nog meer mensen die iets willen vragen over de ene kooi en of de lezing? Gerard, dan... Ja. Ja. Komt u hier maar even staan om dit te zeggen. Ja. Ja, ik ben Jacob van der Zijl, in Haskerhorne, daar staat mijn eendenkooi. En ja, vroeger zag je vaker, ik ben ook melkveehouder en eendekooiker. Vroeger zag je vaak dat het beroep heel vaak samenging. En wij zijn de heer Mast heel erg erkentelijk dat hij alles voor ons op papier heeft gezet. En alles is mooi keurig terug te vinden. Wij vinden het geweldig dat hij dat gedaan heeft. Dus nogmaals, geweldig gedaan, Mast. En wij zijn u zeer erkentelijk. Het is geweldig. Dankjewel. Dankjewel. Ik geloof dat hij ook nog een paar boeken te koop heeft. Maar
dank u wel. Nou, geen vragen meer? Dan heb ik een paar cadeautjes, die had ik al beloofd. Toen mijn boeken net verschenen waren, toen kreeg ik een telefoontje van Ab van Drogen uit Haren. En die was vreselijk enthousiast over mijn boeken. En die zei, ik ben een vogelaar en ik heb vroeger van mijn grootouders een boekje gekregen. En die kreeg die in 1952. En dat boekje heet Suizende Wieken. En Suizende Wieken is geschreven door meester Lebret. En dat was een fantastisch goede waterwildkenner. En die heeft in dit boekje al die eendensoorten en die ganzensoorten besproken. Maar die heeft ook vangstgegevens in dit boekje vermeld. Waaronder ook enige Friese kooien. En hij zei dat ik dat boekje maar moest hebben. Maar ik zei, meneer Van Drogen, ik heb dit boek zelf. Dus is het niet veel beter dat dit naar Tresor gaat? En ik heb toen overleg gehad met mevrouw Kist en die zei, ja, we hebben maar 1 exemplaar en een tweede exemplaar zouden we wel op prijs stellen. Dus bij deze, alstublieft. Eens even kijken wat ik nog meer heb. Voor mensen die een hele goede bijdrage hebben geleverd aan het ontstaan van deze boeken. En ook altijd behulpzaam geweest met stukken uit het archief te halen. Heb ik ter gelegenheid van mijn boeken een paar kristallen laten maken. En daarin afgebeeld is een eendenkooi. En dit kristal toont op de voorkant de titel van het boek. Op de zijkant de naam van de auteur en het jaartal. En op de andere zijkant staat een getal. En dit is de laatste uit de serie. Er zijn er niet veel van gemaakt, maar deze is voor Tresor als aandenken aan het ontstaan van deze boeken. Alsjeblieft. En dan tot slot. Deze boeken als tweede exemplaren. Jullie hebben al een set in de kast staan, die in de open opstelling. Daar kun je zo in kijken als je dat wilt. Maar ze willen voor het uitlenen graag altijd een tweede exemplaar hebben. Alsjeblieft. Ja. Nou, ik ben klaar. Hartelijk dank namens Tresor voor alle mooie cadeaus en natuurlijk ook voor deze hele interessante lezing. Wij wisten bij Tresor dat het boek eraan zat te komen. We hebben jarenlang het hele wordingsproces gezien en dat was fantastisch. Af en toe vertelde Gerard iets en heeft natuurlijk ook deelpublicaties gemaakt. En ik moet zeggen, hij is ontzettend plezierig als bezoeker van Tresor, want hij was ook tegelijk een vraagbaak voor wie dat maar wilde, op wat voor gebied dan ook. En ik vind het zelf een ontzettend interessant onderwerp en ik denk ook dat bijna iedereen in Friesland wel voorouders heeft die in dit boek staan. Dat kan bijna niet missen als je ziet hoeveel kooien er zijn geweest. En ook het hele genealogische gedeelte in het tweede deel van het boek. Daar is heel veel informatie ook te vinden voor iedereen met belangstelling voor de Friezen in het verleden en de kooien. En ik zou ook iedereen willen aanraden om deze zomer, als de mogelijkheid zich voordoet en we kunnen erop uitgaan, bezoek eens zo'n kooi. Bijvoorbeeld op de eilanden kan je zo'n kooi bezoeken. Dat is ontzettend interessant en het geeft je gelijk een veel betere indruk van het prachtige onderwerp en ook in samenhang met het mooie Friese landschap. Gerard Mast, hartelijk dank voor deze mooie lezing. Graag gedaan. Dank u wel. Ik heb hier nog wat verpakkingsmateriaal voor, voor de kristal. Alsjeblieft.